Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over de oorlog tussen Iran en Israël. Het lijkt erop dat er daadwerkelijk gestaakt het vuur is. En ja, dat lijkt aan de ene kant opmerkelijk, omdat gisteren nog een aanval is gedaan van Iran op een basis van de Amerikanen in Qatar. Dan denk je, oh, dat is een escalatie. Maar die aanval was aangekondigd. En Sun Tzu zegt al in zijn boek, je moet de vijand een gouden brug geven om zich te kunnen terugtrekken. Die gouden brug was in dit geval die basis in Qatar. Die is aangekondigd door de Iraniërs. De Amerikanen konden zich voorbereiden, hebben ze zich ook gedaan. Er zijn eigenlijk weinig raketten doorgekomen. Maar het was voor het regime in Iran eigenlijk een manier om spierballen te tonen naar de eigen bevolking, terwijl ze daarmee naar de Amerikanen toe aangaven, ja, laat ons dit doen, dat geeft ons de kans om dus nu een staakt het vuren, om daarmee akkoord te gaan. Waarom is dat belangrijk? Nou, het regime in Iran wil graag blijven zitten en ja, blijkbaar wil de Verenigde Staten daar wel aan meewerken op het moment dat er dan nu een staakt het vuren is. En ja, het is een aan de ene kant opmerkelijke zaak, aan de andere kant, ja, het is ook wel weer een beetje logisch dat ze het op deze manier doen, want wat heb je eraan? Iran is al militair gezien verslagen. Als je deze oorlog verder wil rekken, wat ga je dan nog winnen? Er is niets meer te winnen. Alles wat Israël wilde bereiken, is al bereikt. En ja, voor de rest gaat het alleen maar geld kosten als je dit verder trekt, want Iran kan zoveel niet. Het gaat echt geld kosten op het moment dat je Iran zo tergt dat ze zeggen, oké, nu kunnen we, ja, staan met de rug tegen de muur, we kunnen niets meer, behalve dan maar zelfmoordaanslagen, de straat van Hormuz sluiten. En uiteindelijk is daar niemand mee gebaat, want die straat van Hormuz kan afgesloten worden. Als jij met honderden speedbootjes daarheen gaat en ieder speedbootje heeft minstens 1 raketwerper bij zich en je gaat naar die supertankers toe, moet je eens kijken wat zo'n raketwerper bij een supertanker al kan doen. Als jij met honderden van die speedbootjes daar de zee op gaat, dan is er geheid eentje die erdoor komt en dan staat er een supertanker in de brand. Laat het dan zijn dat ze er misschien wel met 20 man doorkomen, dan staan er 20 supertankers in de brand. En als ze dat een paar weken volhouden, dan moet je eens kijken wat de schade is. Milieuschade, maar ook economische schade. En hoeveel extra doden er zijn gevallen. Wil je dat? Wat is het waard? Het doel van Israël was dat atoomprogramma frustreren. Dat doel is bereikt. Of het helemaal bereikt is, zover als Israël het wilde, dat is even de vraag. Omdat er mogelijk verrijkt uranium is weggehaald voordat de bombardementen van de Amerikanen begonnen. Maar goed, er is in ieder geval een enorme slag geslagen. Iran is enkele jaren teruggezet, mede omdat ook de wetenschappelijke top weggevaagd is, omgebracht is. Dus in die zin heeft Israël zijn doel bereikt. Ja, en Trump eigenlijk ook, want die is laat ingestapt. Eigenlijk toen Iran al militair verslagen was, heeft daar eigenlijk de doodslag gegeven en kan nu zeggen, zie je, ik heb een oorlog gewonnen. En het was dankzij de Verenigde Staten dat dit allemaal zo snel voorbij was. Nou, zijn succesje. Het trieste is dat deze opzet hem misschien wel nog weer zelfverzekerder maakt en hem nog gevaarlijker maakt. En dus in die zin is het eigenlijk een slechte zaak dat Trump hier zo makkelijk een winst in zijn schoot geworpen heeft gekregen. En we zullen moeten zien hoe dat gaat uitpakken en hoe hij zich gaat gedragen in Den Haag op de NAVO-top. Want hij zal wel het mannetje weer zijn. En ja, dan is de vraag hoe dat dan gaat uitpakken en met wat voor konijn die uit de hoge hoed komt in Den Haag. De eerste was al, maar iedereen moet 5% behalve de VS. Nou, dat heeft niet geholpen, want ja, die NAVO-top is nog steeds helemaal in lijn. Ja, dan is de vraag, wat gaat hij dan doen om de zaak te verstoren? Want er is één doel wat Trump wil en dat is die NAVO-top verstoren. Hij wil die NAVO uit elkaar laten vallen, want dat is in feite de opdracht die hij van Poetin mee heeft gekregen. En ik kan me niet indenken dat hij braaf naar de NAVO-top gaat en daar niet toch probeert er een stok in spaken te steken. Maar goed,
Dat zullen we moeten afwachten. Ik hoop dat je deze video in ieder geval interessant gevonden hebt. En als je dat hebt en je kijkt vaker mijn video's, abonneer je dan op dit kanaal, want dan krijg je in je feed de video's. Zeker als je ook op het belletje drukt, dan krijg je ook daadwerkelijk aankondiging als ik een nieuwe video heb gemaakt. Ga ook naar de website www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.